Voilà. Is it working? Yes, perfect. Goedemorgen. Vandaag ga ik proberen het spelletje Pong te maken. We hebben dus een bal nodig dat zo over en weer vliegt. En dan hebben we 2 pedals nodig die op en neer kunnen gaan en de bal tegen kunnen houden. Ja, dat is duidelijk een beetje, dus laten we beginnen met het allereerst gaan we de bal heen en weer moeten laten kunnen bewegen. We gebruiken ervoor pixels van 3x3 lampen. Dus eigenlijk gewoon een signaal dat schuin omhoog gaat met een lijn en daar dan een delay tussen zit bij elke dingen. En zo gaan we dus de bal zogezegd schuin omhoog laten kunnen gaan. Het idee erbij is dus dat je dan 4 lijnen toevoegt. 1 voor naar linksboven, rechtsboven, linksonder, rechtsonder. En als de bal dan een van de kanten raakt, kun je wisselen van lijn en dan gaat de bal zogezegd gewoon veranderen van dingen. Dus de eerste is hier klaar, zoals je kunt zien. Dit kunnen we ook overkopiëren naar de andere kant, dat dus geflipt is. En nu kunnen we dus naar linksboven en naar rechtsboven gaan met het signaal 44 letter. Aangezien ik mezelf zo heel veel plaats heb gegeven tussen die pixels, lukt het me dus niet om het signaal naar onder te krijgen en zullen we dit idee dus moeten schrappen. Ja, we gebruiken dus nu een ander systeempje. Met dit systeem gaan we dus eigenlijk een x-as hebben en een y-as waar we een signaal op gaan sturen. En op de plek waar de x-as en de y-as elkaar kruisen, daar gaat een pixel in het midden komen te staan. Hiervoor kunnen we zelfs alles een beetje kleiner maken en hebben we dus pixels van 2x2 blokken groot. Zoals je hier kunt zien, wauw. De x-as en de y-as kruisen werkt eigenlijk met AND gates te gebruiken. Als de x-as en de y-as allebei aanstaan, kunnen we dus eigenlijk output daarvan krijgen en dat gaat dan in de pixel gaan. De x-as is nu klaar. Zoals je kunt zien is het eigenlijk gewoon een grote repeaterlijn dat gewoon de hele tijd heen en weer gaat. En dus eigenlijk elke keer een lijn van de x-as aan laat gaan. Een probleempje is nu al aangezien als een lamp aangaat, gaat die direct aan, maar als je het stopt met signaal te geven, blijft die nog een tik langer aan. Zorgt het ervoor dat je zo'n soort smeereffect krijgt, zodat je eigenlijk 2 keer die bal ziet. Daar heb ik uiteindelijk kunnen fixen met dit systeempje. En na nog wat rondgepreuts heb ik dat kunnen verbeteren naar dit veel sneller en compacter design dat je hier nu kunt zien. Ik heb ook de y-as laten werken, dat is eigenlijk hetzelfde maar dan verticaal. En nu zoals je kunt zien, als we ze tegelijkertijd gebruiken, gaan die dus eigenlijk gewoon schuin omhoog. Ook is er een nieuw lichtgroen circuitachtig ding bijgekomen en dat zorgt er eigenlijk voor dat als dat uitstaat, dat dus alles zoals normaal verder kan gaan. En als dat aanstaat, dat eigenlijk alles gepauzeerd is. Dat zorgt ervoor dat ik dus specifiek kan kiezen wanneer dat alles gepowerd wordt en dus zal verschuiven. Dat zorgt er dus ook voor dat ik dus kan kiezen hoe snel de bal gaat gaan. En dat kan handig zijn voor latere timings bij te werken. Maar aangezien ik geen zin heb om daar zelf heel de tijd te blijven staan, ga ik daar dus een klok moeten achterhangen die dan werkt met de maximumsnelheid van het volledige systeem. Dus nu de bal volledig werkt, hebben we dus nu nog 2 pedals nodig aan elke kant van het scherm, die op en neer kunnen gaan en daar dat de bal dus eigenlijk tegen kan botsen en kan terugkaatsen en enzovoort. Het is eigenlijk gewoon een grote toren. Het werkt met single strength. Hoe hoger het signaal van onder het is, hoe hoger dingen gaan gepowerd worden. Dus als het op 15 zit, gaat de allerbovenste dus ook gepowerd worden. En als het op het laagste zit dat het kan, dan zit je eigenlijk dus op de 3e. Je moet er dus ook voor zorgen dat als je hoger zit dan het laagste dat je kunt gaan, dat van onder de pixels uitgaan, dat je geen gigantisch lang ding hebt. Om de pedal omhoog en omlaag te laten gaan, moet je dus het signaal dat er zit kunnen veranderen en omhoog en omlaag kunnen laten gaan qua sterkte met de druk van een knop. Dat doen we met dit systeempje dat je hier kunt zien. De magie erachter. Je hebt hier centraal een storage eigenlijk dat het sterkte van het signaal opslaagt. Die kun je verminderen door de comparator die hiernaast staat en die dus met subtraction mode kan die comparator dus signaal van dat ding afhalen eigenlijk. Hier kan ook mee ingesteld worden met hoeveel dat elke keer wordt afgetrokken met de sterkte van het signaal dat er langs de zijkant ingaat. Het verhogen van het signaal is iets moeilijker. Daarvoor moeten we allereerst het signaal eerst aflezen. Dan wordt dat geïnvert, dus als het eerst origineel 15 wordt, wordt dat nu 0. En als het 13 wordt, wordt dat 2, denk
denk ik. Dat is het principe eigenlijk. Dan kunnen we hier bij dit geïnvert signaal kunnen we dan aftrekken hoeveel je dan eigenlijk wilt bijdoen bij het signaal in totaal. En dan kunnen we dat terug inverten en dan krijg je dus een nieuw signaal eigenlijk. Als je van 13 gaat, dan gaat dat naar 2. Dan wordt daar 2 van afgehaald, is dat 0. En dan wordt dat geïnvert, is dat 15. En dan als je dus van 13 zet je dan naar 15 gegaan als je bij optelling 2 kiest. Wat ik dus in dit systeem doe, aangezien een pixel 2 blokken hoog is. Ook moet er nog een minimumsignaal ingevoerd worden, dat ervoor zorgt dat je dus niet lager kunt gaan dan hetgeen dat je zou moeten kunnen, minstens. Want anders gaat je pedal uiteindelijk gewoon volledig verdwijnen. Als we dit dan op de toren plakken, kunnen we dit dus gebruiken met de 2 voorlopig levers, maar in de toekomst worden dat knoppen. En dat zorgt er dus voor dat we kunnen omhoog en omlaag kunnen laten gaan op commando. Dat kunnen we dus ook aan het scherm plakken en dan kunnen we dat overkopiëren naar de andere kant, in spiegelbeeld zetten en Marie. Nu moeten we nog de collision doen. Wat ik eigenlijk van plan ben, is als de bal pedal niet raakt, krijg je een def-signaal en wordt die dus gewoon verwijderd. Als hij de def-signaal gewoon niet binnenkrijgt, dan gaat hij dus gewoon verder blijven bonken. Dit doen we met 2 functies eigenlijk. Dus als de bal hoger is dan de pedal op het moment dat hij tegen de pedal zit, dan krijg je het def-signaal doorgestuurd en wordt de bal verwijderd. En als de bal lager is dan het signaal van de pedal min 3, dan krijg je ook een def-signaal. Die min 3 komt van aangezien dat de dingen 3 pixels hoog is. Aangezien je dus alleen de bovenste pixel kunt aflezen, moeten we dus ook verder omzetten naar de onderste pixel. En aangezien ik een professional ben met Redstone, is dit perfect gegaan zoals het zou moeten gaan. Alles is nu af. Ik heb nog een aantal dingen veranderd. Ik heb een pauzeerknop toegevoegd. Dat ervoor zorgt dat je groen ding eigenlijk gewoon altijd aanblijft en alles dus gepauzeerd wordt. Ik heb een startknop aangemaakt dat een signaal stuurt om alles te starten. Ik heb een cooldown gezet op het bewegen van de pedal. Dus je kunt omhoog gaan en dan wordt je omhoog gaan ding krijgt een cooldown van dan iets, ik weet niet meer wat. Maar je kunt wel direct terug naar beneden gaan, maar dan komt daar wel ook een cooldown op. Dat zorgt ervoor, aangezien de bal vrij traag gaat eigenlijk, dat het spel dus nog een beetje moeilijk wordt, zo gezegd. Want anders is het wel zo gemakkelijk. Ik heb ook een leuk design gemaakt voor het ding. Allee, ik vind het toch leuk. En ik ga nu dus de showcase laten zien. En dus veel plezier. Doei doei.